Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Een tijdje geleden had ik een oproep gedaan en dan konden jullie je inschrijven om mee te doen aan een competitie. En de eerste aflevering die is ook al te zien op Dumpert. Maar ja, voor degenen die geen Dumpert kijken en voor degenen die geen Nederlands spreken, hierbij de ondertitelde versie. Veel plezier! Hop! Ah, bijna. Oh nee! We hebben het degelijk gemaakt! Hey, nou, ik ga René even naar zijn hoogtepunt brengen. Hallo en welkom bij de enige echte supergrote Dumpert Schroothoop Challenge wedstrijd toestand. Waar we vandaag op een supergrote en tevens steeds hoger wordende autosloperij 2 wagens om gaan bouwen tot een prachtig apparaat, als ik dit tenminste overleef. Want Sylvana probeert mij nog voor de video begint te vermoorden. Lekker bezig, Sil. Emiel, take it away. Les 1 cabrio maken. Oh, de deur kan al niet meer open, zeg maar. Hoi gasten! We gaan vandaag vette dingen bouwen. Jullie kennen van mij misschien wel de whipcar die ik ooit een keer gebouwd heb. Auto met stoelen bovenop. En als je dan remde, dan kiepte die helemaal voorover. Nou, dat lijkt eigenlijk wel een beetje op wat we vandaag gaan bouwen. Want ik heb namelijk voor elk team een Mercedes achterwielaandrijving. En als de bedoeling dat jullie daarvan een wheelie auto gaan bouwen. Dat moet wel lukken, toch? Krijgen jullie al ideeën als jullie deze wagen zien? Ja, ik blijven. Ja, aan de achterkant schokbrekers versteviging. Dat hij niet inveert. En dan boven stoelen. Goed klaarmaken. En met de remmen wat doen, hè? Volgens mij komt het helemaal goed. Deze hier, turbo. Dat is een turbo. Mooi man. Wacht even, joh. Oké, de teams hebben dus 5 uur de tijd. Dan is het de bedoeling dat je een zo lang mogelijke wheelie maakt. En degene die de langste wheelie maakt, die wint. En dat is mijn team. Niet, want het is mijn team. Ja. Veel succes. Nee, jawel. De winnaar van vandaag gaat door naar de finale. En de winnaar van de finale krijgt een fortuin aan gereedschap mee. En gaat naar de Zwarte Cross. Hallo. Dag. Hi. Hoi. Hi. Hoe is het? Goed hoor. Jij bent een reaguurder? Nee. Niet. Beunaars. Een beugnaars. Wacht, doe het even opnieuw. Leg eens uit. Sorry, je naam is ook weer? Hero. Hoe kom je aan deze talenten? Weet ik niet. Een opleiding denk ik, maar vooral geboren mee, hè? Ja. Is dat echt zo? Word je ermee geboren met een bepaalde handigheid? Denk ik. Ik weet het niet. Was er niet bij. Hey, wie zijn jullie eigenlijk? Ik ben Remco en dat is Rick. Wij zijn van een carnavalsvereniging. Nice. Jullie zijn belachelijk handig. Hoe kan dit? Hebben jullie een achtergrond? Zijn vader die heeft iets van 30 trekkers. Ja, en dan daar prul je ook wel eens wat mee aan. En met carnaval altijd volop bezig. Dus. Is het nou tractor of trekker? Wat is het? Hey, wat is jullie plan? Wat is jullie strategie? Ja, hier dit verstevigen dat het niet meer kan inveren. Want anders veert hij helemaal in en zit hij met zijn kont op de grond. En dan ja, een constructie naar boven maken dat we bovenop kunnen gaan zitten. Moet ik even slijden. Moet even aan de kant. Als je geen gaten in je kleding wil hebben, dan wel. Ja. Ja, oké. Ik ga wel even... Hoe ben jij zo handig geworden met auto's? Ja, ik ben van jongs af aan opgegroeid met techniek en zo komt dat er een beetje in. En dan ga je een beetje knutselen en rommelen. Ja. Heb jij nog tips voor reaguurders die ook handig willen worden met dingen, zeg maar naast de computer? Gewoon gaan doen, gewoon proberen. En niet bang zijn, gewoon een brommer kopen en gaan sleutelen en dan komt het vanzelf wel goed. Ja. Hoor je dat? Gewoon van je zolderkamer af, een brommer kopen, is een poeg ook goed? Poeg is helemaal perfect. Poeg is helemaal perfect en knallen ermee. Sommige was onderdelen uit die andere auto's haalt. Net stuurkolom en zo. Ik weet niet wat je verder allemaal nodig hebt. Hier mocht alles uit al. En die Ja, al die auto's die hier opgestaan staan, mag alles uit. Gaan we even shoppen? Hop. Nou, dat doet toch niet meer. Denk om een lak. Hey Rick, ik heb een stuur. Ja, zit hij. Ja, dat weet ik.
Wat dacht je, ik maak er even een cabrio van? Nee, je komt straks de buis van het stuur, voor het stuur naar boven te brengen, moet hier de as verlengd worden. En daarvoor hebben we dat onderdeel dat daar ligt, ja, daarvoor moesten we daar uit de auto halen. Hero, wat zijn jullie aan het doen? Achterkant proberen af te schroten. Ja. En dat ga je niet doen door erop te hangen, maar je gaat hem echt eraf rijden. Dat is wel de bedoeling. Zit er een leuk stuur, hè? Succes, maar dan anders. Poging 2. Hoe ging dat, Hero? Nou, niet goed. Nee hè? Dus moet jij me even vasthouden. Misschien wil ik dat dan wel staan. Ik ben tegenwoordig wel aan het squashen. En als moet Nick hem vasthouden, dit wordt zwaarder. Ja, ik denk dat we het nou wel redden. Holy shit. We zijn al even bezig. Ik ben vreselijk verbrand en de deelnemers hebben nog maar 2 uur. Gaat het goed? Je bent inderdaad verbrand, je bent helemaal rood. Hey, ik heb net even gecheckt bij het andere team. Maar zij hebben de stoelen en zo er allemaal op. Ja, dat kan. Ze liggen voor. Ze liggen voor, maar ze hebben de schokbrekers nog niet gedaan. Jullie lopen een beetje achter. Ja, wij hebben de schokdampers ook allemaal af. Ook al gefixt. Ja, ja, Oké, ja. we lopen helemaal niet meer achter dus. Nee, Nou, dat wordt een glorieuze overwinning dan. Ja, we zien het wel, hè. Ik vind het vet. Zelfs als je geen wheelie kan, vind ik het toch vet. Ja, niet te hard duwen, want ik kan hem niet hebben als je valt. De tijd vliegt, hoe heel having van. Hoe lang nog? Nog een minuutje. Nog een minuut! 2, 1. Het zit er weer op. Lekker pik. Mooi, af. Wie maakt de langste wheelie? Je zwenkt een heel stuk uit. Rij niet tegen die containers daar met die achterkant. Heel veel succes. Top jongens. Goed, waar zijn de gordels? Oh, die hebben we niet. 3, 2, 1, go! Succes jongens. Niet crashen. Eén been los. Fuck. Ja. Kom op. Ja. Oh, bijna. Wat? Wat? Dat ze nog zitten. Daar trek je wheelie. Move it. Kijk. Pas op. Maakt hij een wie? Ja. Was dat een wie? Maar hij doet niet zoveel. Nou, daar komt hij. Hop. Ah, bijna. Oh nee! Hey! We hebben het degelijk gemaakt. Ja, ik weet niet of dit een wheelie was, maar ik vond het wel geweldig. Dus nou ja, Ik heb toch wel degelijk een kleine wheelie gezien, dus maakt niet uit hoe groot die is. het gaat erom wat je ermee kan. Juist. Hoppa. En ze hebben zich niet laten kennen, want ondanks dat ze helemaal geen remmen hadden, gingen ze hier toch wel behoorlijk hard rond. Ja, heel goed gestuurd, dat moet gezegd worden. Ja, Wou ik zeggen. Mooi hoor. Hey jongens, wat vonden jullie ervan? Nou ja, die deed het ook wel goed. We gingen vooral hard door die bochtjes heen. En die wheelie? Ja, dat kan wel beter. Welke wheelie? Moet kijken, kijk eens. Emiel wordt enthousiast jongens, kijk dan, hoppakee. Hey, ik ga hem starten. 3, 2, 1, gas! Wow. Oh, daar gaat het al. Oh shit. Wow. Mijn gashengel werkt nog helemaal. Oh, dat hek dat moet wel heel blij. Oh ja, geef niks. Gewoon doorgaan. Hij rijdt nog vooruit. Ja. En nou komt hij denk ik niet meer los. Nou, lukt het niet meer. Master Milo, wie heeft er gewonnen? Die hebben gewoon keihard hier een motorblok over de baan gegooid en zo. Ja, hoewel daar eigenlijk helemaal er niet toe deed. Maar ook de hoogste wie? Team Groen, die hebben gewoon de langste wheelie gemaakt. Finale! In de finale moeten deze geweldige reaguurders een echte tank gaan bouwen. Nee, kom echt uit!
zo zat om de sidekick te zijn. Dit was alweer de Schroothoop Challenge met Master Milo, Sylvana, Rip en mijzelf. Doei! Doei! Doei Sil!